Hallo, lieve vriend. Van jou wil ik wel een klein beetje wat middelen. Wat ik even moet hebben. Ik dacht een klein beetje. Eenmaal hebben we tijden in ons leven. We vielleicht wat gepland hebben, wat we willen doen. En ons geht het schijn. We vrijen ons tot den dag. We hebben wat gepland, wat we willen doen. En dat zal even beschijn worden. We vrijen ons tot dat. Dat is schijn. Zo te doen. Ik vrij me vielleicht, deze wegen en ik heb wat gepland met mijn vrienden wat te doen. En dat wordt even een schijne tijd zijn. Zo zal het even in ons leven zijn. We zullen ons vrij tot de nächste stunde, of tot de nächste minuut. Of tot de nächste dag, of tot de nächste week, of tot de nächste jaar. Because, biswijls Jezus heeft mij geraad. Ik vrij me, Jezus heeft hem waar. Ik leef in je hoek niet, wil ik me vrijen kunnen. Tot de nächste minuut, tot de nächste stunde, ik weet het niet. Maar Jezus, hij zegt, hij wordt ons holen komen. Hij wordt zien geen holen komen. Daardoor kan ik me vrijen. Dat is mijn wens voor iedereen einen. Dat is ik word vrij gaan. Tot de nächste stunde, hij komt waar. Hij wordt ons holen komen. Kost du die vrijen? Want Jezus eenmaal zal komen. Ik kom me vrije, want ik heb Jezus aangenomen. Ik heb aangenomen wat Jezus voor mij heeft. Ik word in mijn leven aan. Door wie geen andere weg naar Himmel. Außer door Jezus. Ik moet Jezus aannemen. Ik moet boete doen over mijn zonde. Ik moet dat geschenk aannemen. Ik kan niets doen. Ik kan niets schaffen, verzekeren met mijn kracht. Dat rijdt best niet uit. Ik word aan. Ik wil me maar snijden. En Jezus bid om vergeving. Om hem aannemen. Hem aanladen dat hij wil aan mij leven. Dat hij wil mij regeren. Hij is de enige wat ons kan. Even deze vrede geven. Wil we ons zijn vrije. Tot de nächste minuut. En tot de nächste stunde. Dus halleluja. Daar werden zelf weer uit zijn. Want man brigam eenmaal kwam. Jezus, hij wordt waar komen. Dat wordt een halleluja zijn. Dus wils ik zich vrij. Wils Jezus heeft mij vrij gemaakt. Mijn wens is dat u ook die besluiten vrij merken. De enige weg is door Jezus. Door Jezus Christus. Dat aannemen wat hij voor ons gedaan heeft. Om te iets. Wens je God zegen.